Dan zijn er hoge straffen geëist voor moeder en zoon. Het gaat over een moord die vorig jaar gepleegd is. In juni werd het lichaam van een man aangetroffen in Playa Canoa. Na onderzoek van de politie bleek dat moeder en zoon verantwoordelijk waren voor het dumpen van het lichaam. Verder onderzoek liet blijken dat de vrouw de man vermoord heeft. De zoon had eerst aangegeven dat hij het gedaan heeft, maar dat deed hij om zijn moeder te beschermen. Zijn rol is beperkt tot het plaatsen van het lichaam in een busje en het dumpen in Playa Canoa. De vrouw heeft de man vermoord. Ze zegt zelf dat ze jarenlang slachtoffer is geweest van mishandeling, zowel fysiek als seksuele mishandeling. En dat hij met een mes kwam aanlopen en in een vechtpartij zij hem neerstak. Het was niet haar bedoeling, maar onderweg naar het hospitaal, ze wilde de man naar het ziekenhuis brengen, overleed hij en toen is het plan opgevat om hem te dumpen bij Playa Canoa. Zo is het verhaal. Er zijn in ieder geval hoge straffen geëist, 16 jaar tegen de moeder